Hier leidt de bouwtekening van onze boerderij die wij in 1977 gebouwd hebben in ruilverkaveling de Veenpolders. Wij wennen bij de rotonde van Heerenveen en kregen in ruilverkaveling de Veenpolders de mogelijkheid om het land bij elkaar te krijgen en naar plaats te bouwen hier in Terband. En dat heeft dus de mogelijkheid doen om op een hele goede en efficiënte manier maar de burgerij naar de toekomst te zetten. Nou, ik vind dit het mooiste plak in het bedrijf, want hier moeten wij het gewoon verzekeren. Maar heel belangrijk, hier vind ik de rust om na te denken. En na te denken over wat west is, wat de tijd dus gebracht heeft. En ik van wat er nog komen gaat. Deze boerderij jouw denk ik een mooi beeld van de tijd waarin die gebouwd is, in de begin 70 jaren, in de ruilverkaveling. En we zorgen dus dat daar maar de skaalvergrutting, dat boeren mogelijkheden krijgen hebben. En het typische van deze boerderijen is dat met name de stal een wat leger gebouw is als de hedendaagse lichtbokse stal die gebouwd worden. Dit is mijn verhaal en ik ben nieuwsgierig naar jouw verhaal.